Er zijn van die momenten in de expeditie dat je in één klap al je credits kwijtraakt. Tijdens de spannende immuniteitsproef worstelt Roelof op die evenwichtsbalk. Ik laat iedereen zo in de steek. Waarom kan ik dit niet? Wat is er aan de hand? Terwijl Camille Kamp Zuid opnieuw naar de overwinning leidde, komt Roelof maar niet naar de overkant. Waardeloos, ik schaam me dood. Ja, ik denk dat het nu wel echt tijd is voor Roelof om te gaan. En dus moeten stamgeel en blauw de degens kruisen. Wat ze ook probeert, het lukt Stefania maar niet om vuur te krijgen. Oh shit. Noorden heeft gewonnen! En daarom zit ze met haar stam bij de eilandraad, waar zij en Roelof allebei 3 stemmen krijgen. Dat betekent dat jullie met elkaar een duel aangaan. Het is erop of eronder. 1, 2, 3. Roelof, je hebt gewonnen. En zo valt het doek voor Stefania. Helaas, voor jou houdt het hier op. Roelof heeft op het randje van de afgrond gebalanceerd. Maar hij heeft het gered. Ten koste van Stefania. En daarmee is er een vacature in de keuken vrijgekomen. Ik wil geen stigma's. Elke keer een vrouw in de keuken. Maar ik denk toch maar dat ik het koken ga doen. Ja, maar vuur maken dan. Ik vuur maken, ja. Maar als jij het hout blijft sjouwen, wil ik best het vuur maken. Nee, dat is 1 pakketje. Oh, oké. Ik ben blij dat ik nog in het kamp ben. Ik ben blij dat niet ik, maar Stefania naar huis is. Ik was natuurlijk doodsbang dat ze mij weg zouden stemmen, omdat ik die evenwichtsproef helemaal verziekt had. Maar ja, toen diende zich een heel ander scenario aan. En ik word wakker en het is voltrokken en ik ben blij en ik ben er nog. Het is prima. Hoop dat ik je niet teleurstel dan. Stefania kwam op dag 2. Ze lijken wel iets Stefania groter te worden, vind je niet? We zijn aan het praten. Nee, maar zij vraagt iets aan mij. Dus dan, normaal Ja, ik zeg tegen haar dat we aan het praten zijn. Dan reageer ik daarop. Ik ben er nog, maar ik ben nog steeds op Kamp Noord. En ik heb het best moeilijk. Ik merk dat ik weinig aansluiting heb met de andere mensen. Alleen met Vincent. Het is niet een slechte verhouding, maar er is ook niets meer dan dat. En ik mis dat echt. Ik weet niet goed hoe ik dat moet corrigeren. Hoe kom ik erbij? Ja, Stefania is nu weg. Dat vind ik echt gewoon jammer. En ja, nu hebben we nog steeds Roel. Het helpt ons niet in de proeven. Dus nu hebben we weer hetzelfde probleem. Hoe heb jij geslapen? Het gaat verschrikkelijk. Ik kom maar niet in slaap. Dat is het een beetje. Dus ik probeer dan controle over mijn gedachten te krijgen, maar die krijg ik niet echt. Slapen is wel echt nog een dingetje, hoor. En met jullie honger? Ja, ik krijg nu wel echt honger. Ja, ik durfde het gisteren nog niet echt te zeggen. Ik heb lekker getrek, maar ik krijg nu wel echt honger. Energie. Dat is Ja, niet maar normaal. het is echt zo Alles. bij jou, Koen. Doordat er gewoon niet zoveel vetten op zitten, gaat je lichaam nu Ja. spieren afbreken. Oh, en verschrikkelijk. alles wat Zie ik je er straks nodig weer uit hebt. voordat ik de kliniek in ging. Nou ja,
En zo, Loek, we gaan weer helemaal terug naar de 90s. Heroïne chic. Ja. Ah, dat ga jij rocken, Koen. Dat komt helemaal goed. Ik heb verschrikkelijk slecht geslapen. Ik heb heel erg trek. Ik zit echt een beetje aan het einde van mijn Latijn. Gewoon goede training dit. Eventjes zo straks naar al die 20, 30 bananenbeignets kijken. Ja, maar jij echt kan het dit. moeilijkste moment ja, van maar de jij dag. kan dit. Ik heb alle vertrouwen, ja. Nou, ik sta er wel steeds bij stil dat er gewoon echt mensen zijn die dit gewoon in het normale leven ook hebben. Ja, maar dat Ik vind is dat goed. echt afschuwelijk. Daar Dan word kan je ik wel janken. Dankbaar door. Ja. Daar moet je toch niet aan denken. Maar ik ben ook heel labiel op het moment. Dus ik moet van alles huilen. Oh, schat. Oh, Ja, ik heb lief. ook zo'n honger, maar ik denk, ja, jezus, mensen hebben dit gewoon, ja, dag in dag uit. Het is toch verschrikkelijk? Je moet er toch niet aan denken dat je wieg ergens staat waar gewoon weinig te eten is of geen moederliefde is. Dat mag eigenlijk niet, maar dat gebeurt natuurlijk wel. Wat lieverd. Dat vind ik echt verschrikkelijk. Je hebt hier gewoon best wel de tijd om over dingen na te denken. En dan krijg je wel eens een reality check. Het maakt je echt ook echt bewuster. Ik wil daar ook echt op gaan letten als ik terug ben. Ja. Ik neem het gewoon heel snel voor lief. Ja, Maar het kan eigenlijk echt niet. nee. Ik denk dat we dat allemaal doen, hoor. Ik denk dat je er echt niet de Ja. enige in bent. Nee, absoluut. Het is gewoon echt een... Maar En ik voel denk ik ook gewoon dan toch de behoefte om... Ja, hoe maak je een verschil? Maar daar krijg ik dan toch meer de behoefte naar of zo. Ja. Oh, ik... Zo. Dit heb ik helemaal niet door. Die was hem wel eens een keer. Nou, ik vond die andere... Het was echt een kruimel. Dat kan niet. Als er één regel in het kamp is, iedereen krijgt gelijk te eten. En ik sta helemaal met grote, dikke tranen krokante stukjes van die bananenbeignet weg te drukken in mijn muil. Om de honger te stillen heeft Amier vandaag een kleine verrassing. Nee! Hoeveel? 4. Jeetje. Niet normaal. Toby? Rustig leren. Amier? De tijd, meid. Oh, niet normaal dit. Dit is de leven. Ultiem geluk is dit. Amier bepaalt eigenlijk de rantsoenen voor elke dag. En aan het begin waren die wat krapper en nu eten we wat royaler. Dus ja, misschien leek het al ruim hoe we hier aan het soeperen zijn. Het kan nog ruimer, want nu gaat het echt los. Ja, we hebben echt heel veel eten nog. Erg Heel lekker. lekker. Ik voel gelijk dat ik er mentaal van opknap als ik alleen maar aan het eten ben al. Ik zit nog niet eens in mijn buik. Maar ik denk al, Kracht. ja. Je voelt de kracht gewoon terugstromen. Ja. Je ziet iedereen ook gewoon opfleuren, opbeuren van... oh mijn god, we hebben gewoon meer eten. En dat komt op het perfecte moment. Dit was echt het moment dat mensen echt een beetje honger krijgen. En dat ik ze nu extra eten kan geven. Ja, dat werkt in mijn voordeel. Nu even goed bunkeren. Ja. Dan kunnen we er straks keihard tegenaan met die proef. Want wat gebeurt. Ik wil gewoon weer winnen, hoor. Zouden we een record gaan verbreken? Huppa. Ja, dat zou het weer. zijn. 5 keer. Recordje. En dus wordt er op Kamp Noord ook een record gevestigd. Zijn wij het slechtst verliezende team ooit uit Robinson misschien? Jij zegt dat er een team is die het ooit slechter heeft gedaan dan wij, toch, Vincent? Die ook niet zo geweldig ging in het begin. Ja? Maar dit is wel dramatisch slecht, denk ik, toch? Of niet? Volgens mij zijn we nog niet het slechtste team. Maar was het de derde of de vierde keer? We hebben nu 4 proeven verloren. Sorry. Het is gewoon niet eens meer... Het wordt nu gewoon grappig, hè, eigenlijk. Het is gewoon... Grappig en triest, maar dat zit heel dicht bij elkaar natuurlijk. Team Groen is niet eens meer strijdluchtig. Het zit gewoon echt... Oh, sorry, hè, jongens, Nee, sorry. dat vond ik wel heel erg. Ze hebben gewoon medelijden. Nee, en ik vind het lief, maar het doet ook pijn. Als wij elke potje verliezen tot de samensmelting, hè? Dan blijft er 1 over. Fuck. Dat willen we niet, hoor. Is het gewoon toch een soort afvallerseiland geworden. Ja. Ze dachten, nou, afvallen zijn, dat hoeft dit jaar niet, want we hebben Kamp Noord. Fucking hell. Oh, nee. Maar elke dag denk ik... Vandaag gaat het lukken! Vandaag gaat het lukken! Elke dag denk ik van... Het geluk houdt een keer op aan die kant. Of het ongeluk bij ons. Het lijkt me ook gewoon echt leuk om een keer te winnen.
Ja, maar nu als we winnen, dan balen zij er niet Dan wordt eens het echt van. voor mij alsof ik de Champions League gewonnen heb. Denk ik. Ook muziek op de achtergrond, het We Are The Champions, de fruitschaal omhoog, zo echt als de cup. Ja. Oh, Kamp Noord gaat niet lekker op het moment. Maar we houden onze spirit hoog. Oh. Ik dacht, ik ga naar een onbewoond eiland. Het enige wat je doet is kokosnoten eten. Maar dat is niet hier. We hebben geen kokosnoot nog gegeten. En ik hou dus wel van kokos. Deze zijn nog jonger. We hebben een hele lange bamboestok gemaakt. Om een kokosnoot uit die boom te meppen, te slaan, hoe je het ook wilt noemen. Dichterbij. Ja, ze alle naar beneden. Nog meer naar voren. Ja. Ja. Hup, schenk hem. Ik vind dat dus echt heel erg gezellig. Dat we met z'n allen aan die bamboestok zitten te hengelen om die kokosnoten uit te krijgen. Ja. Het komt er allemaal uit. Dat maakt mijn dag dan weer. En je bent weer even bezig. Een dode. Dat is een dode, denk ik. Ze komen dus wel naar beneden. Ja, kom maar. Nou, dat is allemaal energie. Dan laten we maar naar mij vallen. Ik denk dat wij deze er nooit uit gaan krijgen. Dus het enige geluk wat we gaan hebben is dat hij een keer eruit valt. En dat we dat dan op tijd zien, zodat hij niet gaat rotten. Nou, dit was echt zeer teleurstellend. Dat is jammer. Te ver gegooid, verdomme. Volgens mij zijn ze klaar met vissen. Eten! Nou, ik ben niet een onwijze kok thuis. Het is niet iets waarvan ik zou zeggen, dat is een hobby van me. Maar ja, hier heb je op zich... Er is een beperkt aantal dingen die je kan doen. Dus alles wat je kan doen is eigenlijk leuk ineens. En ik vind dat eten wel relaxed. Tussendoor een beetje proeven. Ik vind het wel een lekkere positie. Nog even wat extra zout in die rijst gegooid. En daarna nog even lekker lang gebakken. Dit is echt lekker. Denk ik de beste tot nu toe. Nou, steek in mijn zak. Het Michelin-ster-restaurant word ik gewoon hier op Thailand. Ja. Dat hebben we nodig voor die proef. Dit geeft mij wel kracht. Geeft mij ook wel kracht. Ik ga in de Rambo-modus. Ja? Ik denk zelfs dat ik mijn bandana anders ga dragen. Gewoon om deze mentale mindset waar ik nu in terecht moet komen, vorm te geven. We moeten nu echt gewoon winnen. Ik heb mijn familie beloofd dat ik absoluut geen bandana over mijn hoofd zou doen als een haarband. Ik heb het ze echt beloofd. Maar zij weten niet waar ik doorheen ga. Ze weten niet hoe weinig eten er is. Dus op een gegeven moment probeer je van alles. Dus als de haarband de enige optie is, dan doe ik de haarband. Het geluk kan niet hun kant op blijven vallen. Het moet een keer onze kant op vallen. En ik heb zomaar het gevoel dat dat vandaag gaat gebeuren. Ik hoop maar gewoon heel erg dat we niet weer iets met evenwicht moeten doen. Dat hoop ik. Ik weet wat daar voor mij van afhangt, want die ene keer had ik geluk. Maar dat gaat waarschijnlijk niet nog een keer gebeuren. Dus ik ga geladen naar die proef. Wat ik lastig vind aan de proef van vandaag is dat wij 4 mensen gaan verliezen aan de hand van steentjes trekken. Dus dat kunnen zomaar de sleutelspelers van deze proef zijn. Ja, en ik hou gewoon niet van niet weten waar ik aan toe ben. Dus ik vind dat echt heel spannend. Ik voel me krachtig en ik voel me eigenlijk ook mentaal steeds sterker. Daarom wil ik ook laten zien wat ik waard ben. Ik kom bij de proef en dan zie ik netten, touwtjes, veel coconuts in het midden. Kamp Noord, welkom. Ik zie heel veel eten op de grond liggen, heel veel kokosnoten.
Wat mij verbaast, want ik ben hier eigenlijk nog geen eetbare kokosnoot tegengekomen. Het eerste wat ik zie Lies staan. Je bent er nog. Maar ik zie wel dat Stefania eruit is. Ik vind het heel balen dat het een vrouw is. En dat ze niet een man eruit gekikt hebben. Kamp Noord, Kamp Zuid. Welkom bij deze immuniteitsproef. De inzet, die totem, ik wil hem terug. Dankjewel. Alsjeblieft. Het is lekker warm vandaag, hè? Zo. Ja, Roelof, hoe ben jij vanmorgen wakker geworden? Je bent er nog. Ik ben er nog en dat is een heel fijn gevoel. Ja. Ik ben blij. Florentien, wat is er gebeurd? Ik heb voor dit oog een nachtlens en die moet ik elke avond indoen, zodat ik overdag goed met dit oog kan zien. Ja. Maar we worden natuurlijk allemaal steeds smeriger en alles om ons heen wordt ook steeds goorder. Ach. Dus die lens ook. En ja, het heeft toch voor een ontsteking gezorgd in mijn oog. En doet het pijn, jeukt het? Kun je überhaupt een proef spelen? Nou ja, ik ga ervoor. Ja, ik zie de helft minder, maar... Dat is de Ga mentaliteit. het zien. Goed, dan de immuniteitsproef. 2 mensen van elk kamp trekken zo meteen aan die touwen. Dat net moet omhoog. Het doel van deze proef is om de netten zo lang mogelijk in de lucht te houden. Maar dit is Expeditie Robinson. En natuurlijk is er een twist. De tegenstander mag kokosnoten in de netten gooien. En dat betekent dat het zwaarder en zwaarder wordt om die netten vast te houden. Het kamp dat er als eerste in slaagt de netten van de ander op de grond te krijgen, wint deze proef. We moeten gaan gooien, we moeten gaan mikken, we moeten raak gooien. Dat wordt nog wel wat met mijn oogje. Kamp Zuid, jullie zijn met z'n 10. Kamp Noord, jullie zijn met 6. En we gaan die vreselijke steentjes er weer bij pakken. Kamp Zuid is een paar hele sterke spelers. En ik hoop echt dat Matthias, Tobias en Camille niet mee mogen doen. Oké, hou je hand voor je. Als je het rode steentje hebt, doe je niet mee. Op mijn teken. 3, 2, 1. Open je hand. Straks. Oh, ik heb echt iemand nog nooit zo slecht zien gooien. Van harte gefeliciteerd. Die immuniteitstotem die is voor jullie. Maar wie komt hem halen? Als je het rode steentje hebt, doe je niet mee. Op mijn teken. 3, 2, 1. Open je hand. Yes! Flo heeft 1 oog. Ik ben zo blij dat zij niet meedoet met deze proef. Sorry. In mijn rechter ooghoek zie ik 3 rode steentjes. Dat zijn nou net Camille, Matthias en Koen. Die 3 mannen doet wel echt heel erg pijn. Maar goed, we zijn strijdbaar. Florentien? Wat heb jij? Koen? Camille? En Matthias? Ja. Helaas, jullie doen niet mee met deze proef. Ik ben niet ontevreden met wie er op dit moment uitgaan. Maar ja, je moet die vrouwen niet onderschatten, hè? Je moet ze niet onderschatten. Dan krijgen jullie nu van mij 30 seconden de tijd om te beslissen welke 2 mensen van elk kamp er zo meteen aan de touwen gaan trekken. Overleg. Ja. Het komt waarschijnlijk aan op kracht. Daar kunnen Roelof en ik wel een beetje mee weg. Eindelijk kunnen de Giants ingezet worden. De beulen. Nee, 2 mannen. Ik ga gooien. Ja, 2 mannen. En de tijd is voorbij. Kamp Zuid, wie gaan bij jullie aan de touwen trekken? Tobias en Kevin. Kamp Noord, wie gaan bij jullie aan de touwen trekken? Roelof, Vincent. Voor mij staat er heel veel op het spel, namelijk mijn hele expeditie. Dus het moet lukken. Ik til die mand omhoog en ik denk, nou, hier kunnen best wel veel kokosnoten in voordat ik omval. Je wil het net zo hoog mogelijk houden, want
dat is moeilijker om in te gooien. Ik ben als de dood dat ik hem laat vallen en het team dan verliest. Voor immuniteit. 3, 2, 1, go! Oef, meteen erin. Zo moeten we het doen. Come on, let's go. Ik heb vroeger op korfbal gezeten. Je moet een zesje maken, dus woep, wop. Kijk, ik heb echt geen gevoel voor ballen. Ik kan echt niet gooien. Maar we hebben een rennend Olympiër in ons team. Dus dan kan ik maar beter zo snel mogelijk heen en weer zijn, zodat zij raak kunnen gooien. Ik stap die verhoging af en ik merk meteen, het is niet goed. En mijn benen zijn spaghetti, mijn armen zijn spaghetti. En ik gooi echt, nog geen deuk in een pakje boter. Oh, ik heb echt iemand nog nooit zo slecht zien gooien. Och. Het kwam niet eens in de buurt van het net. Nou, de eerste gaat er niet in, maar ik heb zeker balgevoel. Yo, Noordin. Mooi man. Hij gooit hem er in één keer in. Ja, perfect. Kevin wordt behoorlijk aangevallen. Dat is niet goed. Kijk naar rechts en bij Roelof en Vincent zit er niks in. Die staan nog hun armen af te wisselen. Dus dat geeft nog meer spanning en zenuwen. Goblin! Nog harder, nog hoger. Een paar op Kevin, dan gaan we op Tobias. En Twan gooit raak. Kevin wordt moe, dan gaan we weer op Kevin. Dat is de truststrategie, ja. Kijk, rust. Rustig aan, even goed kijken. Rust. Goed zo. Goed zo, meid. Goed zo, meid. Dat geeft zoveel kracht. En ik weet gewoon van Roos, zij gaat ze er ook in gooien. We gaan gewoon deze proef winnen. Goed kijken, Rob. Goed kijken. Go! Oef. Helaas. Gelukkig is het nog niet zwaar genoeg en kan ik af en toe nog even handje afwisselen om even te zorgen dat de handen zo meteen als er echt op aankomt paraat staan. Goed zo, bijna meid. Goed, Lin. Goed hoor. En Twan gooit weer raak. Oh. Kamp Zuid heeft nog maar 1 kokosnoot bij de tegenstander in. Lekker. Kom op. Goeie. Twan gooit raak. Kom op, jongens. Die eerste kokosnoot valt erin en ik merk niks. Ik kijk naar links, ik zie die jongens ook met rode koppen. Die hebben het echt al moeilijk. Dus ik word blij. Elke noot zorgt voor een ram op dat net. En het schiet je lijf naar voren. Ik moet naar achter, misschien helpt dat. Lekker. Jammer. Ja, lekker. Nee, dit is niet beter. Ik had beter kunnen blijven staan. Dan haal ik meer kracht uit mijn hele been. Nu gaat het op mijn rug en mijn buik, maar mijn handen krijgen nog steeds diezelfde kracht. Dit is niet goed, maar terug omhoog ga ik niet doen. Want als ik nu omhoog ga, laat ik hem vallen. Voor immuniteit, geef alles. Ik sta nog steeds mijn hand uit te schudden om me nog voor te bereiden op die hele vracht die misschien nog komt. Het plan nu is eigenlijk gewoon pak de zwaarste kokosnoot die je kan vinden. Neem je tijd. Ik bedoel, onze sterke jongens staan daar nog hartstikke goed. Dus ja, no rush. Heerlijk, Serena. Ik ga een beetje aan andere dingen proberen te denken, maar het brandt in mijn handen.
Mijn armen branden. En ik voel gewoon de euforie van Noord. Lekker, man baby. Giurendi gooit weer raak. Het andere team blijft maar kokosnoten erin gooien. Het is pittig. Het voelt alsof je een redelijk volgevroten kleuter aan de lijn hebt. Ik denk dat in dit geval de lading nog kostbaarder is dan een kleuter. Kijk, die had ik natuurlijk wel laten kletteren. Maar als ik het nu laat kletteren, dan verliezen we. En dat is een stuk erger. Kevin kan bijna niet meer. Oké, deze heeft net eentje nodig. En ik kijk naar Kevin. Ja, dit is je laatste. Ja. En gooi het. Kom op, jongen. Nee. Naar achter. Liggen, liggen, liggen. Kamp Noord wint de proef! Yes! Oh, eindelijk! Eindelijk een keer! Het voelt fantastisch om eindelijk een keer te winnen. Zo'n ontlading van de spanning van al die verloren proeven. Ik ben zo blij. Echt, ik heb nog nooit zo hard geschreeuwd. Na 4 keer verliezen, eindelijk pakken we de winst. Kamp Noord, jullie hebben gewonnen! Kapot lekker. Kapot lekker gevoel. Onze streak is voorbij. En ja, ik baal enorm. Ik haat verliezen. Ik haat verliezen zo erg. Ik vind dat echt verschrikkelijk. Kamp Noord, van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Hier hebben jullie zo van gedroomd. Ja, echt. Elke dag. Ja. Niet normaal. Kom zo bij jullie. Eerst even Kamp Zuid. Hey, dat is we niet gewend. Wat ging er mis? Nou, dit is gewoon een proef die Kamp Noord op het lijf geschreven is. Dus ze waren gewoon heel goed. Dat ging er mis. Kevin, was het Nou, zwaar? Ja, het was heel zwaar. En het was vrij snel helder dat ze het op mij gemunt hadden. En het was een goede tactiek, jongens. Ja. Want, Goed gedaan. ik heb aan alles gedacht. Proberen te denken behalve de pijn. Maar op een gegeven moment dan komt hij naar voren en dan gaat het niet meer. Maar ik ben trots op ons, maar ook op jullie. Mooi gegooid, Dat was niet goed persoonlijk, gedaan. hè? Je zat gewoon dichterbij. Ja, dat was een rechte lijn. Want de stem straks tegen is ook niet persoonlijk. Je bent gewoon dichtbij. Nee, maar ik ben trots op ons en op hun. En we gaan verder kijken nu. Ja, goed, Kamp Noord. Jullie hebben echt gewonnen. Gefeliciteerd, man. Hoe voelt dit? Ja, het voelt zo goed. Ja? Het is echt niet te geloven eigenlijk. Maar het is gewoon, ja, we hebben er zo over gedroomd. Elke keer als we weer hier terugkwamen van, we gaan vandaag winnen. En nu eindelijk lukt het. Het voelt zo lekker, echt. Ach, niet normaal. Giurendi, jij ging echt als een beest erop af. Ja, kijk, we bleven vechten. 4 keer gevallen en opgestaan en de 5e gewonnen. Echt lekker, echt lekker. En iedereen heeft zijn best gedaan. Iedereen deed wat ze moeten doen, dus dat is ook goed voor het team. Het is niet alleen het winnen van winnen, maar we allemaal hebben samen het gedaan om te winnen. Dus het is perfect. Goed, die immuniteitstotem die is eindelijk voor jullie. Maar wie komt hem halen? En Giurendi, blijf even staan. Want ik denk dat jullie hier wel heel erg behoefte aan hebben. Ben je er klaar voor, Giurendi? Ja? Let op, hè? Vitamintjes! Eet smakelijk, hè? En van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, Kamp Zuid, jullie gaan morgen duelleren. En morgenavond zie ik jullie allemaal op de eilandraad. Heel veel succes morgen. Dankjewel. Dankjewel. The victory is ours! Na 4 keer verliezen is dit een droom. En een vrije dag, en eten, en immuniteit. Kan niet beter.
We zetten hem met trots neer, of niet dan? Zo lekker. Oh. Ik voel me nog steeds euforisch. Ik ben blij, we hebben gewonnen. Geen eilandraad. Ik ben veilig. Voorlopig. Heerlijk, Lie. Ja. Jongens, dit wordt echt een avond die we nog niet gehad hebben. Hè? Vergeet ook. We hebben dit gevoel nog niet gehad. We hebben het gewoon altijd gehad. Al die spanningen, dan moet er weer iemand weg. Dan moeten we dit. Verschrikkelijk, hè? Klaar. Eindelijk eens een keer. Klaar. Heerlijk. Even. Kamp Zuid valt voor het eerst in 2 stammen uiteen. Paars en Oranje zullen moeten strijden. En die spanning is voelbaar. Om me heen zie ik wel echt de teleurstelling toeslaan. En het betekent ook dat er iemand weg moet. Dus dat is ook wel weer een dingetje waar we met z'n allen mee moeten dealen. Zijn we weer met beide voetjes weer op de grond. Zo, echt zo. Hoe voelen we ons? Oké. Maar een beetje zwak, maar goede moraal. Moet papa nog wat zeggen? Koppen Papa onder, Kevin, we verlicht gaan weer ons. door. We zijn weer even Ja. gewoon back to basic. Ja. Nou ja, ik ben ongelooflijk trots op jullie. No matter what. Op iedereen zijn effort. We hebben deze geslikt nu. Ik heb hem op de boot achter me gelaten, heb ik bedacht. Heel goed. Dan gaat hij. Even zwaaien. Ja, dag. Dag. Guilty feelings. Bye bye. En we laten de moed niet zakken, jongens, want we zijn nog steeds een team. Absoluut. En we zijn trots op elkaar. Ja, Dus dat gaan we niet laten verpesten. En ik vind het wel eens een keertje verfrissend. Heerlijk, toch? Jawel. Houd het een beetje spannend. Ja, zeker. Ik win liever dan dat ik verlies, hoor. Ja, dat sowieso. Ik ben heel blij dat wij zo'n fijne ploeg hebben. Waardoor de energie en de positiviteit snel weer boven komt. Maar ik voel me gewoon kwetsbaar. Zeker met duel en een eilandraad dat gaat komen. Ja. Denk je dat je het zwaar gaat hebben met een stam met allemaal mannen erin? Stel we verliezen, ja, dan ben ik natuurlijk de vrouw in de groep. En dan heb ik heel veel goede kwaliteiten die ik ook heb laten zien aan ze. Ik ben wel de enige vrouw. Je hebt gezien wat er bij Kamp Noord gebeurt. Dus het is wel echt een kwetsbare positie. Ik hoop dat mijn stam het duel wint en dan kan ik weer ademhalen. Maar voor nu hou ik mijn adem nog wel eventjes een beetje in. Hebben jullie het erover gehad? Nee, nog niet. Eindelijk een winst na 4 keren verloren. Deze keer goud en groenten. Lekkere groenten, zodat we kunnen eten en extra vitamine krijgen. Perfect. Perfect. Echt lekker. Ik bestel nooit groenten, ik eet nooit groenten, ik kook nooit groenten. Ik haat groenten. Maar eindelijk wat anders in je maag. Het is echt heerlijk. Ik proef eigenlijk vooral die courgette. Dat vind ik echt heerlijk. Van jou. Dat is wel heel fijn dat we die hebben. Het was echt zo lekker. Eindelijk eens een keer wat anders. Het was gewoon, ja, wauw. Ik had echt helemaal een smile op mijn gezicht de hele avond. Straks. Een beetje lui vandaag. Ik vind het ook lekker om een beetje bezig te zijn. Dat zijn de helft van ons. Doe mee aan een heel naar en sadistisch spel. Dan heb je echt een hekel. Het is Ik vind het wel lekker om te zien wat iemand anders een mes in zijn rug knijpt. Kamp Zuid gaat voor het eerst naar de eilandraad en staat dus nu oog in oog met de harde realiteit. Doe mee aan een heel naar en sadistisch spel. En, Waar we tot nu toe weinig van hebben meegekregen. Ja. Tot nu toe was het een leuk spel, maar het wordt nu wordt het langzaamaan. Nu begint het echt. Ja, nou ja, precies. Nu begint het echt. Ja. Hè, klopt wel een keer. Ja, wij zijn op zich met z'n drieën wel goed. Ja. We zijn wel een mooie kit, hè? Ja. De 3 musketiers noemen we soms, hè? De 3 musketiers. Ja, precies. Maar met 3 kan je er nooit uit. Als je met z'n drieën iemand uitzoekt. Nee. Dus dat is mocht het zover komen. Ja.
Ja, hier is Tobias voor gekomen. Ik ben gewoon voor het bloed. Ja, heerlijk. bloed. Ja, Bij bloed, heerlijk. Ik ben een soort haai. Oké. Mes in de rug, bam. Nee, ik hou niet van bondjes. Maar ik vind het wel lekker om te zien dat iemand anders een mes in zijn rug krijgt. Ik vind het heerlijk. Ja, dat is echt fijn. Ja, we gaan het wel zien morgen. Misschien verliezen we niet eens en dan hoeven we het er niet eens over te hebben. Nee. Ja, dan zitten wij er helaas nog wel even in. Ja, helaas. Wat een pech. Nog een paar weken vissen vangen misschien. Is dat bliksem? Ja, maar Verder. Ik wil geen vlees niet bederven, maar die wolken met bliksem die komen wel wat dichterbij. ik denk dat we er gewoon mooi naar moeten kijken. Pas paniek als het zover is. Oké. Wow! Zag je die? Ja. Het is heel dreigend, hè? Je hoort hem ook niet. Wow! Blijf maar gaan ook. Achter elkaar door, ja. Sorry, maar ik heb nog nooit zoveel bliksem achter elkaar gezien. Ik ben zo moe. Lekker het bed in. Ja, goed idee. Slaap lekker, meiden. Slaap lekker. Een droge nacht. Nou. Goedemorgen. Morgen. Hallo. Heb jij geslapen? Dit is... Vooraan. Kijk. Ik vind het zo vet, hè. Gewoon prehistorisch gewoon. Nou, je kan zo bij de kop, zo bij de staart, zo bam, dan heb je hem. Is het een team effort of kan je het echt in je eentje? Zou je het in je Ja, eentje ik denk dat ze kunnen heel snel rennen, ze kunnen heel snel sprinten. Dus dan moet je echt zo erachteraan. En dan in die bosjes erbij is je zo kwijt. Of je moet een beetje opjagen. Maar ja, ik denk als je hem meeneemt, zijn er vast wel mensen die zeggen kom we gaan opeten. Ja. Ja, dat kan ik niet over mijn Zeker hart als mensen verkrijgen. echt honger hebben, dan is dat een risico. Daarom. Ja. Kan ik niet over mijn hart verkrijgen. Nee, Dus snap ik. laten Victor gewoon lekker wandelen. Ja. En dan, Part of the family, hè? ja, een beetje wel. Ja, ik vind het heerlijk om hier te zijn. Het is, vaak zeggen we dat we met de dieren zijn, maar wij zijn natuurlijk onderdeel van. We zijn ook dieren, dat vergeten heel veel mensen. We staan er niet boven, we zijn ook één met de natuur. En hier merk je dat gewoon heel erg. En dat is echt een heerlijk gevoel. En vanavond, we hebben raad. Eilandraad. Ja. Ik ben ook wel benieuwd hoe het eraan toe gaat, hoor. Ja. Maar liever niet iemand wegstemmen. Nee. Dat sowieso. Maar ja. Dat moet gebeuren. Kamp Noord geniet voor het eerst van een dag rust. Maar er is nog meer reden om feest te vieren. Happy birthday to you. Nou, nu maar ook nog in het Nederlands. Hyper de piep, hyper de piep, hoera. Deze heet je jarig, tralalala. Hyper de piep. Ja, als je kinderen hebt, komt wel. Dat komt wel. Dit is een nieuwe generatie. Hoi. Ik hoop niet dat ik visite krijg op mijn verjaardag. Laat me lekker even met rust vandaag. Ik krijg alweer zo'n boot ineens. Ik weet alweer hoe dat gaat met de expeditie. Nee, weg. Af. Het is even verboden terrein hier vandaag. Wij zijn hier even aan het chillen. Nee, ik vind ook eigenlijk mijn verjaardag nooit zo leuk. Dus ik vind het wel lekker dat het hier een beetje on the low is. Nou, het is hier wel erg on the low, dus Ja, Back to basic. lekker. ja. En mijn eerste doel was om in ieder geval mijn verjaardag hier te zijn. Dus die kan ik in ieder geval afstrepen van het doelenlijstje. Ja, je merkt ook de sfeer zo omgeslagen. Iedereen heeft er zin in. Je beseft ook ineens, we hebben een rustdagje. We hebben een dagje dat je gewoon even kan kijken waar je bent. Dat je even niks urgents hoeft te doen. En dat is wel heel fijn, want de tijd om na te denken is er tot nu toe niet echt geweest. Wat hebben wij allemaal gedaan vandaag? Ik heb het strand schoongemaakt. Ik heb heel veel hout gehaald. Ik heb het kleinhout bij elkaar verzameld. Ik heb die bladeren gehaald. Ik heb... En gekapt. En ik heb de vlag een nieuwe plek gegeven, omdat ik vind dat wij we mogen er wel gewoon zijn. En wat heeft de rest gedaan? Praten.
kletsen, lachen, leuk, een beetje zitten. Ik krijg er gewoon echt zo'n slappe lach van. Ik zie jou gewoon met een enorme berg aan bladeren komen. En ik sta met allemaal houtjes in mijn hand. Kan je even opstaan, hè? Moet dat nou? Sorry. Dus ze zeggen niet eens, pak het even aan. Ik help je even. Ze doen het. No way. Ik vind het ook lekker om een beetje bezig te zijn. Maar zij zijn tussen de 20 en de 30. Zij zijn de helft van ons. Een beetje luisteren, voel ik. Het zijn wel leuke mensen, weet je. Ze zijn succesvol in wat ze doen. Ze zitten in een business waar ik echt fuck all van weet. Ja. En ik vind het heel interessant. En ze zijn er heel erg goed in. Ja. En daar heb ik wel bewondering voor. Ze willen winnen, ze willen het beste zijn, ze willen geld verdienen, ze willen vooruit in de wereld. Dat vind ik allemaal prachtig. Maar ja, dan is het ook wel iets meer. Ja? Lekker. Dank je wel. Dank je. Ja, dat is schattig. Ja. Dat is lief. Ze zijn fantastisch. Oh, een brief! Voor Tobias en Florentien. De brieven zijn gericht aan de 2 die op dag 1 tot stamhoofd zijn gekroond. Tobias? Moeten we het als stam apart lezen? Of? Denk ik. Ja, zullen we dat doen? Ja. Oké, later. Oké, nou. Doei. Florentien, als gevolg van jullie verlies vindt er een strijd der stammen plaats. Wijs hiervoor iemand aan met stalen spieren en een ijzeren geduld. Oh, dus het is 1 op 1. Jezus, ja, het is 1 op 1. Weet je wat ik heb natuurlijk die eerste proef best wel goed gewonnen. gedaan. Zeker. Ja, jij hing als derde. IJzeren geduld. Ja. Ik denk dat ik het zelf ga doen. Ja? Ja, echt waar? Ja, ik denk niet dat ik 2 ogen nodig heb. Ja, dat is waar. Spieren, ijzeren geduld. En 2 ogen. Nee. Ja, jij hing bij die eerste proef natuurlijk echt zo sterk. Ik schrik daarvan, want ik denk, ja, maar ben jij nou de beste keus? Maar dan denk ik, nee, wacht eens even. Er zijn eigenlijk 2 dingen aan de hand. Ze heeft heel lang aan dat kruis gehangen. En ik denk, als jij gaat en ik niet, ligt mijn hoofd niet dichter bij het hakblok. Dus ik ben eigenlijk heel blij dat ze wil gaan. Sure, Flo? Ja, ik wil ook wel gaan, maar als je zegt van... Voor de vorm gooi ik mezelf er nog even in en wil ik de discussie gaande houden, zodat het niet lijkt alsof ik niet wil. Nee, Heb je ik ga het geduld? proberen. Nou ja, ik weet, als het zo'n ding is als het kruis, dan ging ik als eerste af. Ja, daarom. En Flo die hing echt best wel heel lang. Ja, ik Ik denk voel dat me het ook wel een beetje verantwoordelijk. Ik ga het Ja? zelf doen. Ja. Oké. Ja. Oh, nou, dat is snel. Ja. Ik vind dat echt een zware verantwoordelijkheid. Maar ja, ik denk dan ook wel weer... Daarvoor ben je dan ook wel weer stamhoofd geworden. Ik vind het wel spannend, Ja, het is ook spannend. Go maar girl! Het komt goed. Spannend. Voel jij je geroepen? Als ik aan iemand denk met stalen, spieren dan en denk ik geduld, het ben wel. jij het. Maar Ja. heb jij zin om dat te doen? Als het moet, dan moet het, jongens. Ik vind het prima. Ja? Ik zou stemmen Dan krijg voor jij een Camille. extra pannenkoek. Oké, Ja. is goed. Extra pannenkoek, daar doe ik Ja? het voor. Oké, nou. Moet zeggen, stalen spieren, nou ja, oké. Daar kan ik me nog ergens in vinden, maar ijzeren geduld. Ik ben niet een hele geduldige jongen. Maar goed, als het Sam mij graag daarheen wil sturen, dan kom maar op. En wie gaat er van jullie? Ik ben de klos. Bij ons gaat Flo. Achterlijk. Sorry, maar wie stuurt ze nou iemand met 1 oog? Zeker uit. Tegen mij. Ja, dat dacht ik al. Jezus. Nou, dan heb je echt een hekel. Het is stamlid. Flo, you got this. Je kan het. Kom maar. Hoppa. Hoppa. Het is wel spannend dat Camille het is, want hij is gewoon echt een goede speler. Maar ik vind het sowieso heel spannend om zo'n proef te gaan doen. Je bent wel helemaal op jezelf aangewezen en de groep is toch wel afhankelijk van mij. Je wordt als afgevaardigde gestuurd en ja, dan is de druk toch wel hoog. Dus ze wezen direct naar mij. En dus ze hadden veel vertrouwen in me. En ja, dat vertrouwen wil je natuurlijk ook niet breken. Welkom, Dankjewel. Dankjewel. afgevaardigden van Kamp Zuid. Jullie eerste duel. Ja.
Florentien, ik moet heel eerlijk zeggen, ik ben enigszins verbaasd dat jij hier staat. Ja? Je bent een beetje gehavend. Waarom heb je jezelf gestuurd? Je bent niet voor niks stamhoofd. Ik moet ook eens een keer wat laten zien. En ik heb nog best wel weinig proeven gedaan en ik denk, ik ga het gewoon proberen. Ja. Het duel gaat als volgt. Je start straks aan het begin van het parcours. Daar graaf je een weg onder de balken door. Dan kom je bij dit bamboe raamwerk. Daar pak je die bamboegoot en die steek je door het raamwerk heen. Je probeert hem dan op die paal daar te balanceren. Dan pak je de haak met een touw eraan vast en die leg je in de goot. Met behulp van een stok kan je die haak steeds verder duwen totdat je die haak, nou ja, ik wou zeggen in het oog, maar in dit geval noem ik het in dat ringetje krijgt. Als dat is gelukt, trek je aan het touw waardoor jouw vlag wordt gehezen. Degene die dat als eerste doet, die wint dit duel en stelt zijn stam dus veilig. Die bamboe moet je natuurlijk op die paal precies zo leggen. En het is toch een paar meter verderop. Dus ik denk, oh, dit wordt echt een grote hel. Dit gaat mij echt niet lukken, maar ik wil de moed ook niet opgeven. En ik denk eerst, nou, eerst die gatjes graven en dan zie ik het daar wel. Er staat veel op het spel. De verliezer die moet met zijn stam iemand weg gaan stemmen. IJzeren spieren, dit is toch helemaal niet zwaar? Ik ben er wel blij mee. Florentien en Camille, zijn jullie er klaar voor? Ja. In 3, 2, 1, go! Ik begin gewoon als een idioot te graven. En ik denk, tering, dit is zwaar. Niet normaal. Ik dacht, dat doe ik wel even. Ik denk, nou, ik moet eerst een breed oppervlak, want ik moet er wel helemaal doorheen. En je moet misschien wat ruimte hebben om je er nog doorheen te wurmen. Je denkt dat het makkelijk is om een kuil te graven, maar het is zoveel zwaarder dan je denkt. Ik heb een klein gultje weten te graven. En ik denk, hier past Camille wel doorheen. Camilletje past er helemaal niet doorheen. Ik was een stuk dikker dan ik dacht. Ik zat gelijk klem. Dus ik weer terug. Florentien gaat proberen om onder die balk door te gaan. En gaat dat lukken? Camille is er inmiddels onderdoor en Florentien zit vast, lijkt het. Precies bij mijn middel kom ik helemaal klem te zitten. Kom op, Florentien, you got this. Kom op. Dus ik kan niet meer vooruit, ik kan ook niet meer achteruit. Het kost natuurlijk bakken met tijd. En Camille is ondertussen al bij het volgende gatje. Ja, en je begint weer voortvaren met 2 handen. En op een gegeven moment ben je helemaal kapot. Dan zit je maar met 1 handje zit je maar als een klein kind rustig aan het zand weg te scheppen. Want dat hou je gewoon niet vol. Ik heb best een aardige conditie, maar dit is echt pittig. En ook Florentien is onder de eerste balk door en gaat nu naar de tweede balk. Deze is pittig, hè? Ja. En Camille gaat onder de tweede balk door. En dat lukt. Ik zie dat Florentien nog een heel stuk achter ligt. Dus ik denk, hé, dit gaat goed. Camille is ondertussen al met die ring bezig aan de andere kant. Ik denk, oh, ik moet er wel een beetje haast maken, want nu begint het wel kiele te worden. Die bamboe is eigenlijk net te kort om er helemaal lekker bij te kunnen. Dus je moet al een beetje over je macht heen aan het uiteinde vastpakken om op dat kleine paaltje te balanceren. En dat is best wel zwaar, maar dat lukt me.
Kom Florentien, laat de moed niet zakken. Ik ben lekker gaan graven. Godsamme, hij valt er weer vanaf. Het duurt veel langer dan ik hoop. Maar uiteindelijk kom ik er doorheen. Maar ik ben gewoon helemaal verbaasd. Want links zie ik allemaal geklungel. Dus ik pak die bamboe. Die lijkt niet zwaar. Maar als je hem helemaal op dit stokje moet krijgen, is het rete zwaar. IJzeren geduld en stalen spieren. Geen woord aan gelogen. En Camille heeft de haak in de ring en gaat nu aan het touw trekken. Camille heeft zijn vlag gehezen en wint daarmee dit duel. Gefeliciteerd. Snijden. Niet gewonnen. De winst is binnen. Holy shit. Dat is heerlijk, want dan weet je dat je stam veilig is. Oh mijn god. Winnen voelt altijd goed, maar als je het echt voor je stam doet en niet alleen voor jezelf, dan voelt dat extra lekker. Ja, dat is natuurlijk echt niet leuk. Hij heeft gewoon echt wel terecht gewonnen. Hij was echt sterker in deze proef. Maar ik baal natuurlijk verschrikkelijk, want ik weet ook gelijk, ja, nou, daar gaat onze stam. Camille, gefeliciteerd. Dankjewel, dankjewel. Jij hebt jouw stam veilig weten te stellen. Ja. Florentien, dat betekent dat jullie iemand uit jullie midden moeten wegstemmen. Ja, dat is heftig. Camille, jullie zitten veilig op de eilandraad. Maar jullie hebben wel de taak om via het stamhoofd een stem uit te brengen op iemand van de andere stam. Dat is goed. Jullie mogen terug naar jullie eiland. Dankjewel. Goed gedaan. We hebben alles gegeven. Straks. Dit is Wilson. Wat leuk. Ik weet niet precies hoe iedereen erover denkt, maar ik leg het gewoon even in de week. Zullen we erover nadenken? Ja, maar ik wil jou natuurlijk ook niet kwijt. Zolang jij en ik maar doorgaan als vrouw. Dat is het doel. Dat spreken we af. Jongens! Ze komen eraan! Oh, wat spannend. Oh, ik krijg wel Kriebels van, hè? Ja. Het idee dat we straks naar de eilandraad moeten. Dat we ook iemand moeten kiezen. Ook dat, ja. Flo lijkt wel heel erg te glimlachen. Hallo! Jullie houden ons in spanning. Ja, en? Er waren 2 bamboepalen. Dan moest je onderdoor graven en dan moest je er onderdoor. Ja, maar wie heeft er gewonnen? Allemaal leuk en aardig hoe die proef was. Maar ik ben natuurlijk hartstikke benieuwd wie er heeft gewonnen. En jij hebt gewonnen. Ik ben heel erg opgelucht dat wij veilig staan. Goed gedaan, lieve. Het is eigenlijk maar het vierde. Ja! Het is natuurlijk een beetje gekkig, want de stam van Tobias is super blij. En mijn stam is dus een beetje in de mineur geraakt. En dat heb ik ze aangedaan. Dat voelt wel kloten. Ik vind het heel erg jammer dat ze verloren heeft. Wij moeten dus nu als stam gaan kiezen wie er weggaat. Dus ja, dan begint het gekonkel wel, ja. Weet je al een beetje op wie je gaat, of? Ik vind het heel moeilijk. Ik wil niemand weg hebben. Nee. En jij? Ah, jeetje. Nou, ik ben een beetje bang dat jullie op mij gaan eigenlijk. Als Waarom? vrouwen. Nou ja, Nou, ik moet het meest vrezen. Ik heb het vandaag verzaakt. nou ja, god. En ja, maar jij, ik nou zit ja, met dit oog. Nee, dat is lekker. Maar dit oog is tijdelijk, toch? Ja, maar ik heb het nu wel. Maar Ik zou het wel fijn vinden als jij niet op mij stemt. ja, ik vind het ook wel vervelend op een vrouw te stemmen. Want dat hebben we ook wel een beetje afgesproken. Je gaat op mij. Ja, jij bent de Zeg je enige nu man. gewoon, ga je op mij? Mag je dat zeggen? Ja, nu heb je het al gezegd. Oké. Ja, maar ik wil jou natuurlijk ook niet kwijt. Ik zie jou wel echt als mijn maatje. Maar ja, ik moet iemand eruit stemmen. Ja. Ze wil niet op een vrouw stemmen. Oké, ja, dit is waar ik ooit bang voor was. Ik weet dat Koen zijn best gaat doen om de andere stam niet op mij te laten stemmen, maar daar heb ik geen zekerheid over.
En als dan een van de meiden ook op mij gaat, een Linda, met wie ik geen bondje heb, die goed is met flow, dan zit ik op 3. Ja, dat wordt veel te spannend, veel te snel. Dus ik moet aan de bak. Kijk, wij gaan sowieso niet op elkaar. Nee. We gaan ook nu nog niet op Kevin, want die kracht hebben we nog nodig. Ja. Dus het is Linda of het is Flo. Ja. Ja, ik hik nog een beetje tussen hun beiden. Moeten we het nog even ook met Kevin bespreken als we ergens een momentje krijgen? Ja. Misschien dat Flo wel met Linda een bondje heeft en dan misschien Marieke en die boys erbij krijgen. En dat zij denken, we stemmen er een sterke van paars uit. Van en dan paars gaan uit, ja. jij, ik of Kevin eruit. Dus ik denk wel dat het belangrijk is dat we Kevin nog even spreken om te checken. Ja. Dan zijn de stemmen in ieder geval misschien 3 om 3 als het een hele gekke wending krijgt. Ja, goeie. Zolang jij en ik maar doorgaan als vrouw. Dat is het doel. Dat spreken we af. Okay. Dat hebben we al. Dat bondje. Dat bondje hebben we al. Dat bondje hebben we al. Ik zie al dat er groepjes ontstaan en dat er hier en daar gesprekjes worden gevoerd. Dus ik ga maar even kijken waar iedereen in zijn kopje zit. Ik denk dat ik best een risico loop vanavond. Is er misschien nog een kans dat we misschien met Flo en ik iets samen kunnen doen? Misschien dat als Flo en ik in ieder geval al op iemand anders stemmen en jullie dan ook. Dan hebben we in ieder geval 3 stemmen. Ik ben natuurlijk ook gewoon ziek geweest. Ja. Ik ben de eerste keer van het kruis afgedonderd, als allereerste. En Flo is ook ziek geweest. En, dus ik ben wel een beetje bang voor haar en ik ben een beetje bang voor mij. Ik weet niet precies hoe iedereen erover denkt. Maar ik leg het gewoon even in de week. In de week? Leg jij even Ja? in de week? Denk er even over na. Met z'n 3 rustig te spreken. Ja. We zullen erover nadenken. Alright. Op Kamp Noord wordt er voor het eerst niet gekonkeld. Zij genieten volop van de rust na een zoete overwinning. Ik heb een heerlijke dag. Ik zit te genieten op en top. En toen kwam Roelof opeens echt fantastisch met een hele mooie volleybal. En dat deed mij denken aan de film Castaway met Tom Hanks. En toen dacht ik, dit is Wilson. Leuk, man. Wilson. Wat is Wilson? Wilson, de film Castaway met Tom Hanks. Vindt hij op een gegeven moment een bal. En een volleybal, daar staat Wilson op. Dat is een merk. Daar praat hij mee, daar filosofeert hij mee. Dit Mooi, is man. Wilson. Wat leuk. Wilson gaat mij steun geven. Want ik heb nu ervaren hoe het is om te winnen. En Wilson gaat mij daar zeker bij helpen. Ja, dit is nou een beetje zo mijn Padvinder Jos momentje eigenlijk. Padvinder Jos? Ja, eigenlijk wel. Ben jij Padvinder Jos? Ja, mijn vrouw Tina die noemt mij regelmatig Padvinder Jos. En ja, bepaalde situaties zijn Padvinder Jos. Dus dit is denk ik wel een Padvinder Jos moment. Ik ben heel enthousiast en ik vind het leuk om dingetjes te knutselen en te bouwen. Dus ja, zij heeft een podcast met Chantal Jansen en daarin komt Padvinder Jos nogal vaak langs. En wordt omschreven als soms een randdebiel. Hij belandt gewoon in situaties die wel tot hilariteit kunnen veroorzaken. Ja. Ik heb ook niet zoveel schaamte. Ja, je mag gerust om me lachen. Dit is de lieve Padvinder Jos moment. Vincent is ook wel een beetje een vreemde kerel, want hij heeft een alter ego. Hij is ook Padvinder Jos. Ik vind hem leuk, man. Ik hou van Vincent, maar ook van Padvinder Jos. Marie, Ja. kom eens. Kijk maar aan. Schat, ik ga niet op jou. Oké, Koen ook niet. En Koen ook niet. het zijn jongens, hè? Ja, nou, Wie en, gaan weet ik wel, misschien denken ze even iemand eruit die misschien wat sterker is of zo, nu het nog kan. Ik word steeds zenuwachtiger. Als je met elkaar gaat praten over wie je gaat stemmen, moet je ook zachter gaan praten. Je moet alerter zijn, je moet om je heen kijken. Het is geen fijne energie. Maar misschien als jullie op Flo gaan, Ja. dan ga ik op Flo. Dan hoef ik er nog maar eentje bij en dan ben ik safe. Eigenlijk in ieder geval, ja. Maar denk jij dat mensen op jou gaan? Nou ja, ik weet dat Flo gaat op mij.
Nou, dus ik ben de hele middag bezig met praten met mensen, zorgen dat ze niet op mij gaan. En hopen dat ze het ook niet doen. Ik ben even met de jongens gaan praten, want zij hebben natuurlijk een stem met het andere team. Ja. En ik maak me best wel zorgen om jou en ook om mij. Ja. Ik denk dus ook echt dat wij in de gevarenzone zitten. Dus ik denk dat ik op Kevin ga stemmen. In ieder geval niet op jou. Thanks. Dus als we dit zo zouden willen spelen, dan hebben wij 2 stemmen. Ja. Stel dat we dat op Kevin doen, Ja. dan hebben we van de jongens nog 1 stem nodig. Ja. Op Kevin. Ja. Oké. Plan? Yes. All right. Who's in the shadows? Who's ready to play? Are we the hunters or are we the prey? Ik stap wel met een beetje een zorgelijk gevoel op de boot. Want ik ben zo bang dat ze op mij stemmen. And there's no escape. Ik vrees toch een beetje dat ik ongelooflijk dom ben geweest. Dat ik iedereen heb vertrouwd die ik niet had moeten vertrouwen. Dat het één groot complot tegen mij is. De winning streak van Kamp Zuid is doorbroken. Ze verliezen hun eerste immuniteitsproef. Stam Paars zit dankzij de nederlaag van Florentien in de strafbank. Zij moeten voor het eerst sinds 1,5 week gaan bedenken wie ze weg willen hebben. Loopt Kevin gevaar als enige man in een stam vol vrouwen? Of wordt de hoogmoed van het stamhoofd zelf misschien afgeschaft? We gaan het zien hier op de Eilandraad voor de allereerste keer Kamp Zuid. Welkom. Kamp Zuid, welkom op de Eilandraad. Stam Paars. Er is vandaag geduelleerd. Florentien, je hebt verloren. En dat betekent dat er iemand uit jullie midden vandaag wordt weggestemd. Ja. Stam Oranje, jullie zijn hier als medebewoner van Kamp Zuid en toeschouwer met een belangrijke taak. Jullie brengen gezamenlijk 1 stem uit. En Tobias neemt die als stamhoofd voor zijn rekening. Kevin, Ja. hoe zit het met jou? Nou, persoonlijk gaat het goed. En de fan in mij vindt het leuk om hier te zijn. Maar de speler in mij niet zo. Snap ik. Ik ben de enige man in deze groep. En ik vind het wel spannend vanavond. Ik denk alleen maar, kom op, laten we het gaan doen. Want ik wil weten wat eruit komt uit die kist. Ja. En of mijn naam er het vaakst op staat. Dus ik vind het wel een beetje spannend. Linda, maak je je zorgen? Ik maak me wel zorgen, ja. Ja, Ja? Ik heb wel even een dag gehad dat het echt minder ging. Dat ik echt letterlijk op de grond lag en even niks meer kon. En ik heb natuurlijk de eerste proef, ben ik als eerste van het kruis afgegaan. Dus dat zijn toch allemaal dingen die in overweging genomen worden, denk ik. Dus het zou maar zo even heel erg naar links kunnen gaan vandaag. Ondanks het is dat je heel er zo spannend. mooi uitziet. Dankjewel, dat maakt het weer een beetje goed. Maar ja, voor hoe lang? Zullen we dan maar gaan beginnen dan? Kevin, jij mag beginnen. Ik denk dat jij het bent of ik het ben vanavond. Ik weet dat je op mij gaat. Dus dan ga ik op jou. Amier. Linda. Robin. Florentien.
Tobias. Goed. De stemmen. De eerste stem. Kevin. De tweede stem. Flo, oftewel Florentien. De derde stem is voor jou, Florentien. De vierde stem Florentien. De vijfde stem is voor Florentien. De zesde en laatste stem. Florentien. Ja. Je hebt de meeste stemmen vergaard. Ja. Dat betekent dat jouw expeditie ten einde is. Ja. Wil je nog wat zeggen? Nou, ik heb in ieder geval echt een hele fijne week met deze schatten van mensen gehad. En dat ga ik nooit vergeten. Het was echt heel fijn en ik begrijp het ook heel goed. Ik denk dat ze mij het beste kunnen missen. Nee, we kunnen je niet missen. Dat is het niet. Want je bent fantastisch en goed in heel veel dingen. En je moet heel trots op jezelf zijn. Ik ben het. Ah, lief. Super lief. Tobias, wil jij nog iets zeggen? Ik denk dat Flo keihard heeft doorgevochten waar anderen misschien al wel gestopt waren. Ja, ik had mezelf niet zo snel zien meedoen met één dichtgeplakt oog. Dus ja, je bent tot het uiterste gegaan. En ja, dat is noemenswaardig. Lief, dankjewel. Niets dan hulde, Florentien. Je mag afscheid gaan nemen van jouw kampleden. Dankjewel. Bedankt. Flo. Dankjewel. Thuis. Dag schattenbout. Snel. Dit is zo weird. Zo raar. We hebben het een hele tijd kunnen uitstellen, jongens. Ja. Jullie mogen nog even gaan zitten. Oh. Stampaars. Dat betekent dat jullie nu zonder stamhoofd zijn. Oh ja. Ik ga jullie nu een minuut de tijd geven om te overleggen wie het nieuwe stamhoofd is. Oh god. Go. Ik denk het. Ja? Wil jij het ook zijn? Ja, maar het is wel prima. Ben jij maar lekker, zeg maar goed. Ja? Oké. Dat ging snel. Ja, natuurlijk. Ja, ik mag het doen. Ja. Dan ben jij vanaf nu het stamhoofd van Paars. Nou. Alle kanten op deze middag. Het is een prachtige rol die je mag vervullen. Je hebt de bandana al op. Oh jongens, een brief! Volgende keer. Pak al jullie spullen en maak je klaar voor de strijd. Sommigen van jullie keren niet terug op dit eiland. Het is vandaag dag 10. En vanaf vandaag wordt alles anders. Dit is gewoon ultieme controle. Nou, dat was het dan. Dit is alles waar ik bang voor was en echt geen zin in heb.